April is een maand waarbij het waar van de ene op de andere dag een groot verschil kan. Juist een temperatuur zomaar bij de 19 of 20 graden volop maandtidswarmte en morgen 9 of 10 graden. Dat is de helft minder en dan is het morgen een koude dag. En hoe het waarsprutsen, we begonnen van de morgen met donker warme mist, met vochtig waren. Hier en daar wat hele lichte ruim of stooruim. En daarna kon je zien dat die bewolking ontslieten weer, wat gaten in kwamen. En dan weet je de zinnen kinderen terugkomen. En als die zinnen er terug is het compleet maaitijd. En hoe maaitijd sprutsen, het biemke bij mij is haast helemaal green. Het wordt het nog maar even, dan ben alle blijden uit. En het waren voor de komende dagen, ja, een cool weekend, zo mag ik het wel nemen. Allereerst toen en vannacht. De loft begint en we letten vannacht erin. Temperaturen, zo'n graden. Wind uit het westen naar noordwesten waai. En de wind is matig. En vierders, morgen ik eerst erin. Let er een paar buien. En dan in de rim van de middag of in de joentijd in het noordelijke pad van de provincie, de zinnen er nog wel even terug. Temperaturen 9 of 10 graden, wat een groot verschil met Joert. En de wind, die komt dan niet uit het noorden naar het noordwesten waai, is matig. Terug naar de dagen die volgen. Het weekend ziet er droog uit. Dat is positief. Maar op sneeuw een temperatuur om bij de 9 of 10 graden heen. En in de nacht 0. Misschien wel een graad echte frost. Frost onder groen. De zinnen erbij. En op sneeuw is het al je wat noffelijker. Dan kunnen we er heel dol op uit. 13, 14 graden. En we hebben sneeuw wat oostenwind. En de zinnen er flink bij. Op maandag buien, maar ik was zinnen. Temperaturen op maandag, zomaar bij de 14, misschien wel 15 graden op plakken. En dan komt de koning in de dag erachteraan. Ik denk een aantal buien, maar in de middag denk ik toch wel droog waar. Dus dan zou het tweede pad van de dag heel droog wezen. We moeten morgen maar weer even in het waarsjen.